Leuk dat je kijkt naar de weekvlog. Ik heb een fotoshoot gehad. Veel plezier met kijken. Nou, we hebben dus helemaal alleen, met helemaal niemand, dit hele stuk op rijlaan heen gelopen. En het ging niet eens zo langzaam. Dus er zijn alweer heel veel stappen vooruit. Want ze gaat nu ook niet in vliegende vaart terug. Dus ik moet zeggen, ik ben mega trots op dat beestje van me. Ja. Dus we lopen nu weer netjes terug. Wie weet dat we nog eens keert voor elkaar krijgen om gewoon de hele oprijlaan af te gaan. En gewoon een buitenritje te maken samen. Dat zou toch wel super tof zijn. Het is vandaag zaterdag en Tessje die gaat zo in de les. Dus die wilde nog even uitstappen. Dus ik ga nog even naar de buitenbak. En dan kan Tess nog heel even op een rondje. Kijk, het is de omgekeerde wereld. Vandaag word ik begeleid naar de bak. Ze heeft mijn jas aan. Zo ongeveer kan ze slapen, denk ik. Ja. Ja, anders krijg ik het zo koud. Dus we lopen nu even naar de buitenbak. En Tess die begeleidt mij. Zo. En nu maar een keertje de uitstapdeken zoals die hoort. Lekker onder het zadelblad. Dan kan Tess lekker met de voetjes in de beugels. Dus eigenlijk is het wel super handig zo'n ding. Ook wind. Uitstapdeken. Zeker zo onder het zadel. Ziet er ook net eruit zoals het hoort. Keurig hoor. Ik ga de les bij Chantal. Gezellig. Dan lopen maar. Het is de zaterdagles, maar dan van 11 uur. En zijn proefje aan het oefenen, want morgen is het proefjesdag. Dus het gaat helemaal goed. Zo, sterretje is gewassen. Morgen heeft ze een wedstrijd. Vliesdekentje om. En ja, ze hebben warm water gewassen. Dus, daar is Tess al. Krijgen de vliesdeken niet goed dicht. Ze moet even wat afgesneden worden. Nou, ze is gewassen en inmiddels ook helemaal ingevlochten. Want morgen gaan we eerst naar de fotoshoot in Utrecht. En daarna is de wedstrijd. En dan red ik het nu. Dus ze is er klaar voor. Hallo paarden, hart voor paarden fans. Wij zijn op weg naar Leanne. Maar wij zijn op weg naar een fotoshoot voor een paarden YouTubers live event met Rebecca van Hart voor Paarden, super beroemd. Met Tessa van Hart voor Paarden, ook super beroemd. En met Rick van Hart voor Paarden, niet zo beroemd. Ah. Dus daar gaan we! Nou, wij waren onderweg, maar opeens komen we Leanne tegen. Hallo! Yes, onderweg. Ik heb het opgehaald. Ja, het is echt heel aardig vast. Dat klinkt het verhaal niet leuk, maar... Sorry, het knipt er maar uit dan. Wij zijn nu onderweg bij dit mooie gebied. Prachtig om te gaan paardrijden natuurlijk. Je ziet het meteen. Zo lekker langs de weg. Dus zoek je nog een paardrijgebied, dan kan dat hier. You're right. En hoe gaat het met Tess? Goed. Vind je het leuk dat Leanne er ook bij is? Ja. Leuk. Moet ze zeggen. Nee, anders heb je een probleem. Hè? Anders word ik heel boos. Nou, daar staan we voor. Op de parkeerdek. Het is wel koud en ik moet me. Ja, toch hier een beetje. Jongen, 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 jongen. Je bent niet maken altijd. Ja. Ik denk dat we hier wel genoeg ruimte hebben. Hallo allemaal! Hi. We zitten hier met alle paarden YouTubers die ik maar ken. Nee, ik ken wel weer. Inderdaad. Ja, dan moet je wel even praten, hè? Ik moet praten. Ja. We zijn nu bij de grond, gaan zo meteen een fotoshoot doen. We hebben hier Destiny, we hebben hier Leanne, we hebben hier Tessa, Feline, Tenna, Romy, Jill. Maar vergis je niet, ze hebben ook allemaal mannen meegenomen. We hebben daar Dick. Hallo! Sjoerd. Hoi. De vader van Destiny. Je wil niet op de film. Je wil niet op de film. Nee,
fotograaf. De fotograaf. Hij gaat foto's maken. En die heeft alle mannen ook gehad. Tess, ben je al een beetje ontdooid? Ja? Tess die voelt zich namelijk toch een beetje zenuwachtig omdat al deze grote YouTubers er zijn en zij daar heel erg fan van is. Maar, zij heeft een normale kleur inmiddels, dus gaat het. Spannend! Nou, daar lopen we dan met al die paarden YouTubers. Waarom moet het koud zijn? En we gaan nu de foto maken voor het paarden YouTube live event. Er komen hier paardenmeisjes die niet door de drek heen durven. Dames, het is maar drek. Net als op de manege. Ja joh! We worden met laarzen vies. Het is toch. Het is koud. Jongen, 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 het wijt een beetje. Wij allemaal een beetje weg. Ik dacht dat het niet. Ik dacht dat dit ook duurder afweken. Ik denk dat dit wel best leuk is. Ja, toch? Even ogen open. Lukt het nog? Zo, nou dan ga ik jullie ook allemaal aanraken. Ja, maar dat schept wel gewoon, dat ziet er wel te gek uit als je niet alles solo. Het staat 2011 op een streep. Maakt niet uit. Ja, nee, goed. Ja, kunnen we? Ja, bijna. Echt even. Nog even wat knussen worden, jongens. Dan wel even close, even enthousiast. Net of jullie elkaar lief vinden. Liefde, ja. Dat wil ik zien. Ja. Leuk. Even een keer even wisselen. Ja, bam! Kom je er nu mee? Dat was echt wel heel moeilijk. Dat was wel zeg maar een heel moeilijk. Wow. Zijn je nog kort hier? Ja, geen last van de zon. Kind wordt blauw. Geen last van de wind. Ja, gaan we weer, hè? Ah, die heeft net een fotoshoot gedaan. En niet praten, gewoon blijven lachen. Bye. Lachen! Bye. Ja, super. Ik heb koud! Ja, het is koud, hè? En nou even de ogen open. Oh ja, ogen open. Goed kijken. Zo. Goed blijven kijken. Allemaal hier naar kijken, hè? Ja. Enthousiast, hè? Alsof we die vader of moeder staan die foto maken. Ja. Even lachen. Even lachen. Even duimpje omhoog. Hey. Doe alsof je er staat, hè? Ja. Even zonder duimpje. Een paar. Tranen. Ja, zo werkt. Die shoppen we wel weg. Je weet het wel, hè? Kan die camera open in plaats van dit? Zo? Ja. Doe maar alsof je aan het vloggen bent of zo. Dan. Ja. Ja, daar gaan we weer, hè? Ja. Leuk voor de foto. Ja. Waar is Tessa gebleven? In die onderjas! Ja, juist. Jongen, jongen, jongen! Hij is al wachten. Helemaal leuk! Hallo! Hi. Is daar iemand binnen? Ja, hier. Wat een grote jas, zeg! Kijk dan! Ja! Ja, hij is wel leuk voor de Glamour Ball! Tess, het is ons gelukt! High five! Weet je wat we gedaan hebben? We hebben Leanne meegesmokkeld. Jan heeft eigenlijk helemaal geen tijd. Maar ik heb geen tijd om haar naar huis te brengen. Nu is ze verplicht hier. Hé, vervelend. Vervelend. De paard in plaats van huiswerk. Ik ga een proefje rijden. En welk proefje ga je rijden? Drie, de eerste keer. Spannend? Heb je er zin in? Kindjes, doen mee. La Diva is spooky. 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 Ben je klaar voor het tatempje? Nou, eigenlijk niet. Nee, ik ben nog lang niet klaar. Oh, hoe laat moet je? Nou, nu. Ze is toch ook even drie? Wel, zeg. Ja. Helemaal niet nu. Zij is nu, als zij klaar is, moet zij erop. Ah, oké. Okay. Een beetje afstandsbreken. Nee, want dan zie ik je rimpels van heel dichtbij. Ja. Nou, helemaal goed. Ga ik maar even poetsen, kunnen jullie eten. En dan omkleden. Ja, en Rick, ik film. Alleen Rick filmt niet, die zit koffie te drinken. Bedankt Rick. Goed bezig.
Nou, het is wel heel donker, maar we hebben Kim heeft haar crosszadeltje even op sterren gelegd. Omdat het dressuurzadel niet zo lekker springt. En buiten dat, als Kim op het dressuurzadel zit, dan vindt Sterre dat niet zo'n best idee met springen. Gewoon dressuur maakt niet zoveel uit. Maar het crosszadeltje lijkt lekker te liggen. En Kimmetje gaat nu even voor de grote watertest, of hoe noem je dat, voor de test. Gaat ze nog even over het kruisje heen springen. Kijken of Sterre dat wel oké vindt. Ja, we hebben eigenlijk alleen maar gestapt nog, dus we moeten natuurlijk ook nog even warm draven. Harry Mary. Yeah. Zometeen gaat ze even een chaperingen. Nou, daar komt hij, de doopproef. Gaat ze. Komt ze in het donker. En Sterre denkt, weet je wat jij doet? Zoek het lekker uit. Daar ga ik niet overheen. En Kim zegt, nou, echt wel. Vrona ook, hè Vro? Ja. Nou, poging 2. Krijgen we Jeroen dubbeldekker, zoals Tessa zou zeggen. Hiha. Zo, ik sta iets. Springt grappig, oké. Okay. Een grappige pony, nou dat wisten we al, hè. Komt ze weer in beeld, ja, daar is ze. De grappige pony gaat er overheen. 1, 2. Wieuw. Ja. Zo, we staan weer lekker buiten vandaag. Het is gelukkig weer droog. Die ook. Dus lekker in het paddockje. Heel veel de vraag waarom Sterre niet bij Henja en Vrona staat. En dat is om ongelukken te voorkomen. Ze kennen elkaar nog niet goed. Ze moeten eerst aan elkaar wennen. En dan gaan ze de wei in. Met z'n drieën. En dat is het moment dat er ruimte is, waar ze van elkaar weg kunnen lopen. En dan kunnen ze rustig aan elkaar wennen. En dit is een veel te kleine ruimte om aan elkaar te wennen. Dus straks, als ze op de wei geweest zijn, gaan ze nog steeds niet met z'n drieën in één paddock. Gewoon nog steeds met z'n tweeën. En dat kan dan een mengelmoes worden van Sterre en Henja, Sterre en Vrona, Vrona en Henja. Dus het ligt er maar net aan hoe het die dag uitkomt. Maar de paddock is eigenlijk gewoon voor één paard. Nou, deze twee kunnen dan samen. Maar ze gaan dus niet met z'n drieën in de paddock, waarschijnlijk. Sterre is not amused. Sterre was lekker haar hapje aan het eten. Kijk, dat hapje, hoi. En wat doet die Tessa? Die zegt, kom, we gaan aan de slag. Ja, stik je tong maar uit, Sterretje. Nou, inderdaad. Ja. De les begint zo sterk, dan moet het wel allemaal in orde zijn. Ik ben al een beetje laat. Wel mee. Kijk, Sterre is gevlochten geweest het weekend. Ze heeft er nog slag van. Permanentje. Oh, die vindt het niet mooi. Oh, sorry. Spijt me. Nee, lelijke Sterre. Ja. Nou, van wel mee hoor, Harry Mary. Nee. Oké, wat zeggen over energy? Nou, dit is dus energy. Ja? Hoe oud is ze? Ze is 5 jaar. Is dat een mannetje of een vrouwtje? Het is een Mary, een vrouwtje. Ja, dat weten wij omdat ze veulens gehad heeft, maar kijkers weten dat niet. En ze is van jou. En wat wil je met haar gaan doen? Springen. Uiteraard springen. Dat is een vraag eigenlijk wel. Ja. Okay. Nou, dank je. Oh, het is een D-pony, hè? Ja. Hoe hoog is ze? Dat weet ik niet precies. Maar ze is hele goede vriendinnen met Stip. Oh. Ben jij vriendinnen met Stip? Nee, zegt ze. Nee, dat ben ik helemaal niet. Nou, veel plezier met rijden. Ja. Nou, daar komt onze Jeroen Dubbeldekker. Daar gaat ze. Ze kijkt goed naar de hindernis, dus dat is al heel wat. Om dan te kijken waar je heen gaat, dus dat is heel goed. Door het poortje. En dan onder het pilon. Over de hindernis. Wieuw.
Nou, dat was wel een soort mislukte, maar dat geeft niet. Dan moet ze iets anders gaan doen. Maarten, hij moet plassen. Zo. Doorheen. Gaat ze er omheen. Onze dubbeldekker. Van hand veranderen, geloof ik iets. Ster vindt het in ieder geval leuk. Die proest erop los. En dan gaat ze als het goed is zo in galop hier over het lijntje. Kijken, kijken, kijken. 1, 2, en hoi, keurig. Zo, Henja is altijd het gelukkigste ponnetje van de wereld als ze zonder deken naar buiten mag. En het is nu mooi weer. Dus ik ga haar even meenemen. Ik hoop dat jullie er kunnen zien, want ik zie dus helemaal niks. Maar je ziet mij niet eens. En dan gaan we erin. Dan kunnen jullie zien hoe blij ze is. Zo, dan gaat ze los. Kom maar. Even wachten. Zo, ga maar. Jee. Een vroon erbij. Oké, ik zei je natuurlijk te beweren dat ze altijd zo blij is. En normaal gaat ze dan gelijk rollen. Ze is helemaal gelukkig. En blijkbaar is er iets wat vandaag ervoor zorgt dat ze eerst iets anders moet doen. Nou ja, gaat ze straks wel rollen. Hi Sterry! Ster is ook naakt buiten. Nee, echt wel, want die heeft net gerold. Dus die is ook helemaal happy. Hallo meisje. Hi. Ze heeft altijd iets. Als ik hier sta met de camera, of met mijn telefoon dan in dit geval, dan vindt ze er altijd wat van. Nee? Ja. Gekke pony. Lekker ding ben je. Ja. Heel goed. Vandaag hebben de paardjes even vrij gekregen omdat we een probleem hadden met de auto. En nu zijn ze in de stapmolen geweest en is Vaas weer lief om Veronaatje te poetsen. En Tessaatje is Sterren aan het poetsen. Hé dames? Die is een beetje gek hè? Ja. Lekker hè? Ja. En Tess, gaat goed? Ja. Ze is vuil hè? Ze heeft vanmorgen natuurlijk 10 keer in die paddock gerold. Vond ze heerlijk. Zonder deken? Ja, merkte je het? Ja. Voor de 2e keer met de Roskam. Nou, 10 punten voor inzet, Va. Bedankt voor het kijken naar de weekvlog. Geef vooral een duimpje omhoog en abonneer op ons kanaal. Dat zou ik zeer fijn vinden. Dus doei!